Ik ben Imre Kruijs en ik zal je vertellen wat ik weet over werkvormen. Een werkvorm is de manier waarop jij als docent de onderwijs-leersituatie vormgeeft. Als de lesstof het wat is, dan is de werkvorm het hoe. Werkvormen heb je in 5 smaken: instructie, interactie, opdracht, samenwerkings- en spelvormen. Dat heb ik niet bedacht, maar wel Jos Winkels en Piet Hogeveen, 2 onderwijskundigen. De bekendste instructievorm is uitleggen, maar je kunt ook iets voorspelen, een beweging voordoen of een filmpje kijken. Dit zijn aan de ene kant onmisbare werkvormen voor in de muziekles, maar aan de andere kant zou het jammer zijn als het daarbij blijft natuurlijk. Een nadeel is namelijk dat de leerling niet zelf actief aan de bak moet en je hebt ook geen manier als docent om te checken of de leerling jou nog volgt. Misschien ben jij wel vol vuur iets aan het uitleggen, maar zit de leerling na 1 minuut al op een hele andere planeet. Wees je daarvan bewust als je uitleg geeft. In dit interessante boek staat het verdrietige gegeven dat iets wat jou is uitgelegd je hoofd na 30 minuten alweer verlaat als je er niet meteen iets actiefs mee doet. Dus wat je natuurlijk wilt is interactie. Voorbeelden van interactievormen zijn voor- en naspelen, samenspelen, vraag en antwoord of wat ik noem pingpongen. Steeds een muzikale frase heen en weer spelen. En dat kan heel effectief zijn. Een andere activerende werkvorm is de opdrachtvorm en die komt hopelijk veel voor in jouw les. Laat bijvoorbeeld een leerling iets van blad spelen, iets op gehoor uitzoeken juist, of geef hem een improvisatieopdracht. Ook luisteren naar een opname of naar de docent en dan vertellen wat je gehoord hebt, kan een opdracht zijn. Je kunt op deze manier meteen checken of de leerling de lesstof begrijpt. En belangrijker nog, we werken in de muziekles natuurlijk niet alleen aan kennis, maar juist ook aan vaardigheden. En veel praktisch aan de slag hoort daar volgens mij bij. In de eerste Muppet Movie uit 1979 zit een goede grap over het belang van de juiste werkvorm. Fozzie, where did you learn to drive? Vraagt Kikker aan Fozzie Bear en zijn antwoord is: I took a correspondence course. Je moet er volgens mij altijd voor zorgen dat je werkvormen kloppen met wat je wilt aanleren. Wil je leren autorijden, dan is het belangrijk om veel begeleid achter het stuur te zitten. Wil je een muziekinstrument leren spelen? Zorg er dan alsjeblieft voor dat er veel gespeeld wordt in de les. Dat elke les een muzikale ervaring wordt. Dat lijkt een inkopper, maar sommige muziekdocenten die lullen gewoon te veel. Ik ben er ook een van hoor. Dit filmpje wordt bijvoorbeeld alweer veel langer dan ik eigenlijk wilde. Bij samenwerkingsvormen bedoelen we niet samenwerking tussen leerling en docent, maar tussen leerlingen onderling. Het kan dus alleen bij groepslessen. Het meest eenvoudige voorbeeld hiervan is dit. Jantje en Pietje hebben samen les, Jantje begrijpt de stof al, Pietje nog niet helemaal. Vraag dan aan Jantje om de lesstof nog eens uit te leggen aan Pietje. Dan kun jij als docent even ademhalen en Jantje die hoeft zich ook niet te vervelen. Maar je kunt hiermee ook veel verder gaan. Zet bijvoorbeeld 4 leerlingen in een hok en geef ze een compositieopdracht mee. George, jij bent de voorzitter. Paul, jij bent de tijdbewaker. John, jij komt met de muzikale ideeën. En Ringo, jij verzint de ritmes. Veel succes, ik kom over een half uur even kijken. Dit noem je ook wel coöperatief leren. Je leert dan dus niet alleen muziek maken, maar ook samenwerken. Dan heb je nog de spelvorm. En dan bedoelen we niet het spelen van muziek, maar echt een spelletje waarbij je kunt winnen of verliezen. Graag leg ik je nog eens een keer de regels uit van het roffelspel, waarbij drumleerlingen met een soort warm-koud spelletje en het verstoppen van een stok, zonder dat ze het doorhebben, zomaar 10 minuten bezig zijn met het oefenen van een hele saaie vaardigheid, namelijk het roffelen. Dikke kans dat jij niet zoveel spelletjes gebruikt in je les, maar het kan een leuke manier zijn om het leren speels te houden en het heeft daarnaast bij jonge leerlingen een hele positieve invloed op de motivatie. Dit waren de 5 categorieën. In werkelijkheid is het onderscheid niet zo zwart-wit, want gebruik je misschien mengvormen van verschillende werkvormen. Maar zorg er alsjeblieft wel voor dat je vaak genoeg wisselt tussen werkvormen uit de verschillende kolommen. Wordt je leerling wat stiller in de les, dan praat je te veel of vraag je te weinig, of had je misschien 5 minuten geleden moeten wisselen van werkvorm. Het kiezen van de juiste werkvorm kan de les effectiever maken. Maar omdat effectief soms een beetje een vervelend woord is als het om muziek gaat, bedenk dan, de les wordt er ook leuker van. En als je af en toe eens een werkvorm kiest die een beetje buiten jouw comfortzone ligt als docent, dan wordt het voor jou ook nog eens leuker. Heb je er bijvoorbeeld al wel eens voor gekozen om iets uit te leggen alleen door te spelen en niet te praten? Heb je wel eens de leerling jou de lesstof laten uitleggen? Want iets goed moeten uitleggen, daar leer je pas veel van. Dat heb ik net maar weer mogen ervaren.